nooit tegen blijven, dat was er al niet geweest. Brief wederom, want die zal niet komen. In die van Herlijn en tegen van de dat ze al die dag. Gewoon net van de regenschool af, een jaar of 12, 13. Zodat het vervolgens is. En al wel 3 weken in een relatie met het zoonste meisje wat jullie in de klas zit. Het toppunt van erotiek gewoon altijd nog net de laatste hoek. Dan pakken we dat warm, vitse sleuteltje uit die boeksenwijs. Dan mag ik naar het exertje van dat Jordi en dan stond dat Jordi geweldig. Maar na 3 weken maakt die twee je doet. Zitten er ook gezicht op de tafel. En de manzeliger die zegt, Henkie, wat is het toen? Ik zeg, man, het is goed. En dan komt er wie zegt wat alleen een moeder kan zeggen. Die zegt, jong, er is een ganse mindvol.